Hallo dierenvrienden, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Dier en Vriend TV. En ditmaal ook vanaf de Dierenambulance Den Haag, waar ik hartelijk welkom werd geheten. En helemaal door de katten. Deze lieverd, Jerry, die stond al te wachten bij de deur. En ook een hele bijzondere kat vind ik zelf, dat is Monica. Die was in het begin zo bang, het duurde echt wel even voor ik haar zo mooi op de plaat kon krijgen. Maar uiteraard, waar een wil is, is een weg. Ook ziet u ook nog een paar andere katten. En niet te vergeten, aan het einde van de uitzending nog een hele slimme vogel. Dier en Vriend TV wordt mede mogelijk gemaakt door Bingo Doe Kaartspellen. Een puur Nederlands product, gedrukt met bio-inkt en allemaal even uniek. En hier is hij dan weer, de prachtige Jerry die al op mij stond te wachten. En natuurlijk, ja, wat doe je dan? Als je even kan, spring je gewoon op het aanrecht en gaat alles onderzoeken. Een prachtige kat, een leuke kat en een hele stoere kat. Hij heeft wel wat bijzonders trouwens, want hij kan heel goed met poezen, maar katers, die moet hij niet. Dus met andere woorden, het is gewoon een stoere bink die houdt van vrouwen. Nou ja, goed, daar is er ook helemaal niks mis mee. En spelen, ja, dat ging helemaal vanzelf. Hij is best wel, om te zeggen, pittig. Alleen toen dacht ik, ik ga hem even aaien. Heel voorzichtig zo, even over zijn kopje, lekker laten ruiken. En toen had hij ineens zo van, joh, bekijk jij het even, sodemiet erop. Ik heb helemaal geen zin in dat gerotzooi. Ik ga lekker naar buiten. Dat wil trouwens niet zeggen dat hij niet te aaien is hoor, want het is gewoon een hartstikke lieve kater. Maar ja, hij weet gewoon wat hij wil en daar ben je immers kat voor. En het huisje wat Jerry dus nu zoekt, moet dus absoluut zonder katers zijn. En poezen is geen probleem. En dan moet ik even spieken op mijn lijstje. Oh ja, kinderen, die kunnen wel, maar dan wel 12 jaar of ouder. En wat hij natuurlijk absoluut belangrijk vindt, is een huis met een tuin. Want hij moet zich lekker kunnen uitleven. Medicatie heeft hij helemaal niet nodig. Hij is lekker gezond en dus ook geen speciaal voer. En over voer gesproken. Want ja, op een gegeven moment moet deze kat ook weer terug in zijn hokje, zodat er een ander uit kan. En hoe doe je dat? Ja, gewoon even wat brokjes pakken en lekker richting zijn hokje brengen. En dan leg je het erin. En dan wat gebeurt er dan? Hup, kat erin en klaar. Hoe slim kan je zijn? En nu in kattenkamer 1 Jerry weer in zijn hokje zit, kan er een andere kat uit. En is voor mij tijd om even naar de volgende kattenkamer, oftewel kattenkamer 2 te gaan. Want daar zit toch wel een unieke kat. Monica, die zit daar te wachten. Het is alleen wel even zoeken. Waar ben je? En dit is trouwens, ja, heel triest, dus Ferry. Die is helaas teruggekomen omdat het toch niet helemaal klikte. Dus die is ook nog voor adoptie beschikbaar. Maar goed, het gaat nu over Monica. Monica vond het eng. Ja, wat moet ik nou? Hier ben ik. Nee, ik wil eigenlijk wel aandacht, ik wil niet. Zelfs die andere kat die stond te kijken van, wat gebeurt hier allemaal? Maar uiteindelijk had ik er. En het is gewoon, het is echt een hele bijzondere, echt een, ja, bijzondere kat. Iets anders kan ik gewoon niet zeggen. En dan moet ik ook zeggen, ik vind het altijd een enorme uitdaging en superleuk om te doen om een kat rustig te krijgen. En je ziet het, nu de oogjes lekker knijpen, dan weet je gewoon dat het een stukje beter gaat. En wie het helemaal goed kan, dat is een van de vrijwilligers die heel veel met socialisatie bezig is. En die kan er gewoon aaien en die kan bijna alles doen wat ze wil. En ondertussen Monica nog heerlijk geaaid wordt, hier de gegevens voor het huisje wat wordt gezocht voor haar. En dat moet in ieder geval een huisje zijn zonder andere katten of honden. En de kinderen, dat is mogelijk, maar dan rustige kinderen en zeker ouder dan 12 jaar. Het zou ook heel fijn zijn als ze een tuin ter beschikking krijgt. Maar dan wel liefst afgesloten. En dat is toch ook belangrijk om te weten, ze heeft in ieder geval geen medicijnen nodig en ze eet gewoon voer. En betreft de leeftijd, dat was ik ook bij Jerry vergeten te zeggen. Jerry is 6 jaar en deze prachtige Monica is pas 4. En terwijl jullie nu nog even kunnen kijken naar een paar andere katten die ook in de opvang verblijven, zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Dier en Vriend TV. Willen jullie meer informatie over een van de katten? Dat kan natuurlijk bij de Dierenambulance Den Haag dagelijks van 11 tot 1600 uur op telefoonnummer 070-328-2828. Tot slot wil ik natuurlijk iedereen bedanken voor het kijken, maar zet nog niet weg, want er komt zo dadelijk nog wel een heel grappig filmpje over een hele slimme vogel. Met een kleine knipoog naar onze sponsor. Bedankt nogmaals en graag tot de volgende keer.